Het huis in Haans is leeg. De familie Hadjali had na lang nadenken en een soort twijfelen dochs besletten waarom te gaan naar haar land. Na haast 2 jaar is de onwennigste grut. In de crisisopvang leren we Mohammed en zijn familie kennen. Vurg na een lange reis. Because my home, my car, everything, I living in Syria. Van Haans via Kolm, Ljouwert en Oranje kregen ze eindelijk na een jaar een verblijfsvergunning. Doch had er altijd zijn, als het kind, ging ik waarom. naar mijn heitelaan. كل إنسان يشتاق للمكان اللي ولد فيه لبيته الأساسي يعني هاي مثل مرحلة انتقالية. أنت مرحلتك الأساسية في بلدك وحياتك وأهلك وأمك وأبوك يعني أقربائك أصدقائك كلنا نهو بفدقتهم هون يعني. Intussen bleven het onrustig in Syrië. Mohammed en Fatima twijfelen en bezochten zo goed en kwee als het gier het leven hier op te pakken. Mijn eigen taallessen en verhuizing naar Haas. Het wie net makkelijk, maar de wil wie er. Ik moet weg naar huis in Ter Apel. The problem is my children forget Arabic. They forget to write Arabic language. It's a big problem after 2 years or 3 years. The children will be completely forget Arabic. Maar uiteindelijk wie de onwennigste grut. Vretemon betiet binnen ze richting huis gaan. There is war, there is airplane, there is bombing, many people die. But when I look for TV and see this more and more blood and blood and blood, I say I am not better than that people die there. En de kot van de boerlui zullen nee snoeberswoord adres ziekje matten.